Het is het grootste eendaagse muziekfestival ter wereld, Record Store Day. Het wereldwijde evenement is in 2007 in Amerika opgericht en inmiddels vieren miljoenen muziekliefhebbers deze dag. Ook in Nederland zijn deze dag de muziekwinkels geopend met veel speciale acties en de nodige live muziek van bekende artiesten. Ik zie. Wies gaf een optreden in platenzaak Waaghals en daarna was het mogelijk om een exclusieve LP te scoren. Dat zorgde voor blije fans die lang hadden gewacht. Ik heb, niets hetzelfde van Wies gescoord en laten signeren. Ik ben daar erg blij mee. Ja, niets hetzelfde van Wies. Ik heb echt vroeg opgestaan voor mijn doen, want ik moest gisteravond werken, dus, maar ik wilde heel erg graag het zien. Dus ja, Zeker. Vroeg, zaterdagochtend. Ja. Dit was heftig. Speciaal voor Wies. Ja. Super vet, is de vierde keer dat ik ze live zie en ze zijn nog steeds net zo goed, dus dat is heel erg leuk om dat alsnog ook mee te maken. Het was zaterdag druk bij Waaghals. De Record Store Day is populair en daar zijn ze bij de winkel dan ook erg blij mee. Het is altijd weer een verrassing, de rij voor de deur 's ochtends en het publiek voor de instores. Dus het is altijd fijn om zo'n opkomst te zien. Gisteren hebben we natuurlijk de nieuwe Taylor Swift binnengekregen. Dat is natuurlijk altijd veel vraag naar. En vorige week was het Beyoncé. Maar bijvoorbeeld ook zoiets als Adriana Lenker, die heeft onlangs een plaat uitgebracht. Die doet het ook heel goed. Lijkt het erop dat vinyl steeds populairder wordt. Het idee dat muziek gratis is, dat het altijd beschikbaar is op streaming, dat is misschien bij iedereen een beetje nu een gegeven. Maar het is juist leuk om een fysiek object in huis te halen. En ik denk dat dat heel erg meespeelt. Dat mensen zoiets hebben van, nou, ik wil een artiest supporten, ik wil een object in huis hebben, wat mij herinnert aan die muziek, ook als het niet opstaat. Object waarvoor ik moet zorgen, waar ik liefde aan kan geven. Ja, en dat is gewoon iets wat eigenlijk van alle tijden is. Kosten het vaart, kosten het vaart.